Goedemiddag, goedemorgen, goedenavond. Ade ayure saye luku a video. Maar alle dingen volgens voor a true media wa odi. En voor sisuma de in beeld. Met den Taki na alom bekende. Dus meisje mimi na afdok no? No, dat meisje boom boom. Nee, alom bekende. Meneer Rozenblad. Friday. Badens bawa odi. Ja. België, Holland. We bar ala desma media, ala desma kotak ande so vergit ne na grond tapu. Ja. Ala safe grond tapu, ala de uku in Sranang, ala de uku we baru odi. En het is mijn eerste keer naar True Media, want ik ben weer wat te lezen. Boy, wat eindelijk, ik heb patiëntie, ik heb mijn maler met Taki, patiëntie daar is mira. En zo net bijna na 2 uur lang hij was. Bis don ja zo baka. Hij want de klanten, afenaan. Ja, maar met Taki grantangi dat die toch gima occasie voor kapot Taki Nanga you. Voor Bigi Sumana Marlon Rozenblad. Dat nap de volgens ja, Marlon Rozenblad lek van de sap mi lek Bigi Wiwiri Koti man. Set Wiri. Aso grond tapu sap mi. Ala de Bigi show fu fosino wete kep chi rustig toe. If u kan karwan tu suripop, mes alida, mes putrimanis. Miss Jawa, Teenage Queen Contest, Song Festival, Peace Forever. Dus alle de show dat hij de masam dat mina kapsalon houden. Met 3 kapsalon zo mee jari. Natuurlijk me vergeet want to show pe udu, maar Amanda Sabi man, de haar hoofdspecialist. En Migueles Koti Wiwiri. Logo ja. Dus op de Taki iemand zei, kom je moet met bewijs nou op de foto en ik ben bevoegd aan ministerie voor onderwijs. Ministerie van Onderwijs en Volksontwikkeling en altijd UG gratis kapperscursussen. Gratis. En desmasap mito, desmasa abi probleem na de edemeti. Desmasa a probleem na de edemeti sana ma fenyepi. Loko voor die is donja, dat je schrijft shi Taki. Desmasa abi probleem, dat is mee kom. En kan de wans ma ap money. Madrino abi. Hoe lang je doa aan die sigwa? 40 jaar we doen ba. En we doen landbouw toe. Maar misinas bouw. Maar mi presi we prani. Saran afrukbaar toch? Dat lili dorp. Oké. Tabakasi lili dorp. We pran grondrape. We dikolo potwan sanagro. Ja toch. We met moeite. En pas ook me pa walang tumbe da België. Ja. En van dat doisri. Van je me kende la pena Noordzee. Abe Schwiti, Amsterdam be Schwiti hoor. Wan presentatie des masa abi spierpijn atrose. Kindi pijn nga de soort sandati. Hoor, wat presentatie en amoro mooi wat voor een presentatie bij dit tak. Hoeveel weet man? Natuurlijk, in een actie de man is alvast aan deze presentatie. Een soort de man. Wat wij hier in Suriname kunnen, want strana schwittier. Daarom zo net mi corrigeri, te mi tak strana moeilijk, mi tak no strana no moeilijk. Na ono sa etang in akondre, en meke moeilijk ji usrefi. Maar strana op zichzelf. Ala de manya de jito. Ala de gruntu bonaksem, gruntu top. Tra gruntu srefa de fure praneji inaf prani. Dus dat onu eigenlijk, dat onu is dan overhoop naar usrefi. Wij creëren die problemen voor elkaar. Dus wij vormen een last en een obstakel voor elkaar. En vooral aan politiek gebeuren. Pedema etek afvolk worum e brofroiti. Isabi, dat na amoro bigi probleem sa abi. Oké, fa e begin Nanga oro kodisi. Auro kodisi 40 jaar terug, dan ben je 12, 13 jaar. Mi grandma kwekimi. Oké. Ja, mi grandma leer mi mek fatu, leer mi mek oli, leer mi mek sani. Kota ka vrouw spiti mi mofo. En meestal is dat fossi.
Te ibe doe de natuurgenezing, dat is maar bij la vito. Die oma gwe de matak, oma de gwe li gwinti die lucht. Gwinti is lucht, hè. Isabi maar, als christen zijn de oma leer me altijd dat in om las bribi. Dus, want to kleine kneepjes, want to fin sani sang, abidis maar bij gebruik. Dan Alibaba kajimi. En die de nanga, dat nami parade paardje. En mi grandma bij Blakamoroy. Dus Toshimi, verleden tegen jou naar België, mi teyama tak mi Blakamoroy jaren, dan ben ik grap. Want dat Blakas mag ik niet. Na anu mi geboren. Isabi. Fosi des mana begwa ato soto. Des mana also abevalling bij handel af. Dus leksam taki 40 jaar terug, mi gwa kapperschool, kappersacademie. Mi roko di moro mi 15 bas in mi Libiere. If ano de moro, roko di libisma, roko bakadat mi opo, zeker wan Sabi IT cap salons, jur presi. Ala se yego ye jur presi opo wan chin cap salon, te contract sa, yego wan tra presi opo wan tra presi. Ja, tef kabati de na de gados army. Mi bay wan chi presi misrefi pen kan de rusten. Pardon, pen na froisi moro. Dus dat is het zo een beetje. Maar ja. San drijfie. Goed door ook al is. Die hebben over een kappersvak. Een kappersvak nanga alle kappersvak. Je moet iets doen voor de kost. Je moet doen aan zijn. Oké. Je nog kan doen. Je sabi, want luku scoren op de misani, want volgens mij ik wil zoeken naar universiteit. Je sabi. Ja. Maar ik ga zoeken naar Kappers Universiteit, naar moro hele voor pe ikanti Sabi voor edemeti naar Wiritori en dan abe over alle soort edemeti. If you go tap mi TikTok yo shitak TikTok malo Rozenblad. Yusref o shitak boy na alle soort usama iko na manja. Alle soort edemeti. Maak niet uit. Ja, siki no Sabi geloofsovertuiging. Siki no sabi ras. Siki no sabi bevolkingsgroepen, ras, geloof, na seksuele geaardheid. Siki no sabi san dat. Ja. If one tackle moest teki tapi ede, toch tackle teki. Na kot si so siki tu. Asan dat no de aan ras of politieke kleur gebonden en dat na afval sabung furu en meki in alibi. Luko mi doro de jami doro opo di alasma. Wis was masa kosmis refi. Isi sonetto das makami. Samdu no senengwe. Ja. Senengwa datra. Ja toch? Ja. Senengwa drape fosi. Dat zijn de wegen die je moet bewandelen eerst. Tego in of in jepi, daar sta ik open voor je. Is donja, jullie journalist. Je make me want dat journalist roko je doen. Wees wij draaien. U heeft het gezien. U heeft het kunnen aanschouwen. Tak mi kegi tak gua de man make them look want aboy is clear nem bakay da nga pus fort dinama edek ba dus gua de man fosi go luku sa de man etaki dan te luku want today I gebruik de dressie da wel luku fa gebruik de dressie correct dat te ana waka dan mija zo werkt het Maar misschien oude kosa je doen of behandelen zij gides maar ja zo. Sanena kennis of na een spirituele overdracht kiezen voor kan door oude conditie. Itake mooi en dan mo ondersteunen naar alatu. Vooral des aan Sam sorry België. Bes makin die fok op, voet op. Mi sorry zo net. Mi bellen extra's en daarom voor des masami kies toestemming, same kies toestemming. Dan want des matak if je me de kan je want juna kapper. Mi ano dress simang fu dress futu soro anga de soort standaard no. De standaard na de voor ouders speel. Maar if de voor ouders no de moro da de liba koni dia baka. Motak yung mana kapper ya en mina all-round hairdresser mina alasan mide mima. Kindi ati na nga baka ati
dat in een leraarkapperschool, dat heb ik van huis uit mee gehad. Toch? In makanji, want koni, want chori, tak luko no. Als maar op hernia of als maar op artrose, dat na zo ik kan gebruiken. Dat ik kan doen, dat ik kan pas toe. Dat na sa den bigi wan fono lip juno na baka. En mi ada enige wan toch. Bovenvoors maar ik klaag het dat. Ja, den bigi sma fono, de gwe li bala, de koni fono. De gwe, guangala de konif ding. De no lip noti, maar dan mi etegi de jongwan. Vooral de jongwan in a ting disi, dan me tegi den taki. If you know what the biggest mafia dede gwe nanga de konif ding. De you know, muse kota ken grofu, you know, muse clash tung si tapa a cellulaire tapa buku. Wat de biggest mafia make des maler you normen en waarde. Look hoe voor den batraja so schreef. Zou we gebruiken voor spierpijn, a batradisi. Mogiwa na fesa camera dan. Ino kan konja dan. Ino giwa presentje. Dan dus die we gebruiken voor teresma abi kindi ati, nanga baka ati. To lek fa de jaso. Melo benji mi herischi, wat affaire jaar me Koti Wiwiriman. De solis mi koite spam, minalas fu mi kindanga mi baka op dat me gebruiken, maar solis mi koite kakos para. Affaire jaar me kena pumano, a robot dus da me langa dis gide bige word dis. Taki dis na wang na sa grandma na sa oma be meki. Garantanha. Nasa oma be meki mi musji wan sani no kan konja dan. Maar descendis na multifunctioneel. Je hebt zo'n natuurproduct zij kan gebruiken die boevoer zijn. Ja. Toch? Like asansa we gebruiken die schimmeldressie. Ja. Die fasande. Zo net even mano bahas dan bos voor die vast schimmelregel. Ja. Die bomeki aishes er. De man kan den product multifunctioneel. Toch? Dus ik kan gebruiken de san die moro sani. Toch? Like sang askrifi. Sabi? Like asan sa we gebruiken die schimmel. Asan dat ik kan gebruiken die van de makaren kosaka. Sabi? Konsaka na wasan sa kies onder je voeten, no? Ja toch na prit vinger toch kosaka. Oh ja. Kosaka. Dus daarom niet tijdens maar dat ik go tapa panen a TikTok ik go tap me Marlon Rozenblad na mi Facebook site. A TikTok, alas may TikTok no dus ino katama ka. Ons reflect over wale Bigi, ons reflect TikTok no. Ja, imus de in de bedo. Dus if de go tapa TikTok Marlon Rozenblad da do shipe uyep wan tusma, uno ma yep alas mama uyep boefusma. Uyep isang kota kisang a westerse geneeskunde no be ma yepi. Want les piki datara. Inom kong lek fei konja da mo konte gitak ma datara. Dame korito. En dat normaal, ja no dat ramima. Niet omdat je just want to koni voor de bigisma en dan je elkaar je schrijf mixma jining. You know ji you schrijf de want de map wan bigisma saneta kita na beginning e cheer dago. Want je ji schrijf wan beginning terwijl you know ab toegevoegde waarde. Waman sana datra na waman sangwa universiteit amang we go brade ede amana datra. Wansan yu kata ki yu natuurgenezer tramay kari bush dokter ala so salima yu ano datra. Ivasta. Wansan ni mi mo taki fusranang eigenlijk a politiek op een van de regeringen de mano faciliteer eigenlijk a natuurgenezing a krachti want Yusref na Suriname, you know Afro Suriname, want you know loba ne ningere, you know lobe, isabi. Wala malak abu koni. Ya kriorosma, de bigisma fileri santu. To en dat de sanda che leer den chifi baka. De somichi sa leri mite kaleri. To te de bigisma fi eleri fa immeka jinjabiri fa immeka pom. Ims do lukuto. Inom tak na law sani dat heeft kabadaya ba koni ang kennis van ulo. Dus zij de met tak desandi si omdat mi vindt dat a jeugd dwaal af. A jeugd dwaal af, a jeugd hoor in bezig na nga sani sang eigenlijk you know ab echt van ulo. Isabi hoor je bezig na nga je studie, hoor je bezig na nga je huiswerk,
hoor je bezig naar je algemene vorming. Vooral if this maar voor je abbe moeilijk maakt. Take me pas koro, kies de kortste weg naar huis. Nog anga, mek je de vriendje guai oso borogwe. Als ik de suki borogwe na trapasi i borogwa oso. Ja, altijd im op haas voor guai oso, no anga tapa uku. En if dem bigis ma des ma leer je wasani, teka leri. No afrontu a leri voor dem bigis ma. Toch? Want tamara wotakia, maar dat de bigis ma de guanga den konif den ma. Kan je schrijft dat bij want teka leri, want je was niet geïnteresseerd. Dat die daarna deed, dan je moeilijk want trouwens zou wel tek alleen. En te aba sabi yaba koni. Probeer voor een schrijven. Oké, sang na ding dieptepunten sang imiti in our conditie saya doen. Dus algemeen business in een zakenwereld. Ja. Want de dieptepunten zijn imiti na COVID. Ja. COVID pe. If je bent op je kapsalon, je bent kiezen straf. De man bij butu je. Dus COVID mi best daar also mino bij Marokko. Mino bij Marokko, de man reeds de man si je kapsalon op. De man dat je wan butu. Kapsalons moesten gesloten zijn. Die de man bij renoveer a passija. Die de man bij renoveer a passija zo. De man bij herstel a passija zo. Dat ben de wan dieptepunt toe a bij hebi. Want dan klanten no be man kon, klanten no be man kon, klanten no be man kon, lek van dem kon. Maar lek sami tegi you taki, lek sami tegi you taki, COVID broko puru. Ja. COVID mi no ben, soma be ma Marokko. Foto me de do. Ik koop kare huisarrest. Ja. Ja toch, ik ben nog qua straat. Ja. Want chimbe op een porsan na ede. Na bel mi babi bel wa Japanese inspecteur taklu kono want chi op een probleem ja. Isabi. Want trap chimba een probleem u ben gwa asset. Mi chins repa na bel u babi bel taklu kono gwa asset dat demandat babi ji wan brief taka drape IBD. Isabi na drape IBD. COVID kan je niet werken en COVID ben de want tijdje pe walos ma dede walo matif mi dede walos ma gwe fos de yodoro dus dat ben de wan dieptepunt ji uno no de u apwa tu de dieptepunt dat na no de nanga anyung kokare anyung setting fu akondre pe akos igualok tu pe eigenlijk bijna in Marokko. Alasan igualok to alasan e komoro di. Je bedoelt business. Ako say. Moeilijk voor doen business. Moeilijk. Het is. Look no. If a president ben def min betapugba. 100%. Want if in pai no de mij actie voor de gebouw, de maar actie kotak vanaf €1000 huur. If je pay €1000 huur na bijna 40.000 SRD in pay soso huur. Dat inotak belasting ete, inotak watra, faya, ala de sandisi en a regering nee je hebt. Op een volgende regering nooit no je kon ondernemen. Want er dieptepunt ben die de man plunder de winkel in een foto. De man plunder me. Dat met dat hij gaat beschermen me. Die de man roof de winkel. En waardoor de roofers go vrij uit. Trouwens, de roofers na om honderden iPhone cellulair de man brok of vernietigd. Dat anomie dat nog bij de Jimmy omgeving. En if je doet dat in een ondernemers, dan kan de vernietigen gaat ondernemer, maar ik voel de klappen van de zweep ook. Want nou wat dik, je pot allemaal want ondernemer na een ruggengraat voor de economie. If je brokomi, je broko a economie. Dus dat me probeer voor leg de maar uit en orancuneus in akonder en mis afzijde met dat orancuneus. Omdat a COVID ting uno be Marokko en we zien bij op een zaak schrijven.
Je ziet bij opa Sabi schreef van de man Karen, animo no bende, alop no bende. Sta no pa modis met pilas met zo voor overleefd is mij kom ik. Dan zie no bende tax mogen met mooi wirigwa dansen. Dus u kent de hele periode, de hele setting in die tijd. Maar het is man rancuneus. Maar mijn is pangading. Je sabi toch zo staan in lip gewoon die aan natuur, met aan natuur lassen op. Oké, maar in a yepi sa yepi na business ikisis masang ontevreden na nga woro ko sa iliver giden. Look no, in alibi altijd je op ontevreden sma. Wees i jep ding. Wees sa i duji ding. Je krijgt ze niet tevreden. En dan ane go om a tap mi kap salon uroko mino a probleem. Nooit mino kies probleem omdat mi studeer en we hebben 40 jaar ervaring. Ja. Luko, teuro ko na nga street permanente curly. Come on. Je werkt met chemicaliën. A knap duidelijk tap den patu, tap den dosu. A knapu for professional use only. A knapu. Maar you like professional, the beste part struikelt wel eens. Aso des matake. Ja. Toch? En als struikel kan je naar ala toezeker, dat is maar een onderhouden weer in afasi. Want if je begint straight dat in Sabi, Taki, en dan weer in moro, het heeft regels. En dan moet u zich houden aan de regels. Maar je straight dat nog onderhouden weer. Tras maar op natuurlijk haar schrift dat je onderhouden. Schrijf even pot wave in onderhoud aan weer aan de onderhoud. Dat maakt je ziet dat de nak de ere, omdat de onderhoud aan weer aan de onderhoud heeft. En alle de probleem dat me los had. Miuroko naf los probleem op. En je moet zorgen dat professionele kapper, want mina kapper. Want bovenvoerman zei dus aan de mano kapper. Bovenvoerman zei zeer sant op internet. Amano kapper maar mij zeer want sani. Mi gua Holland misi fade mij misbruik mine. Smasari kita kan spot stand dati. Next minus up fa sansa mij seri. Mama pot mine nga mama kwa sticker ma pot in etapa mij seri. Dus ontevreden sma. Altijd ode. Maar ik ben een perfectionist de man kare. Mina punctueel man, mina kratjer man. If was makonja mi tegas matak no do asandis nanga you wiri. No doing. Geld is niet alles. If you straight today and you want blonder direct nee tapu, mi obar you. Maar je hebt sommige mensen die niet luisteren. Mi no doing. Voor mi gooi mi ding te grabbelen. Ik ga het niet doen. Kom je luswan sa niet chinso. Want vrouw san zwanger usap takas mano mag permanent. As mano mag curly to. Usap dat ito. As say de met wedri. Lek fay no mag smoko. As say no mag permanent, no mag straight. Ino mag do chemisch behandeling if you zwanger yung rust. In teke rust in a periode dati. Je mag natuurlijke behandelingen doen. Maar mensen houden zich niet. Ja, maar naman tayo wiri so. Het is een periode. Hou rekening met dat ongeboren kind. Dus hij negi mo as mana mag kudu. Het beste is om het niet te doen. Oké. Let je mag smoken, je mag drinken soppie toch? Je verstaat toch, je mag drinken soppie. Je bepaalde sang. Lukutak kapas daarom abunti guascoro. Dat je maar eleer en in a praktijk je eleer bepaalde sanito. Toch? Dat na een wiritori. Im legs maar uit en vooral doe het zelfers. Als mij tegen gewoon dat ja, maar het is semi-permanent haircolor. Maar als dan op H2O2 waterstofperoxide in. Als dan op ammoniak een heel lichte percentage. Je kan tegen een natuurproduct. En daarom gaan er veel dingen mis met je. Miuroko naftedes ma op in de probleem. En le kapper, mine doen discussie na masa ano kapper. En mi wa accidents matutaki.
Sja zal dis like een documentaire na je programma, maar sja like een documentaire. Theo bij een product na wama, actie wama, if aksa ma fossi, aksa sama fossi tak meneer, bent u kapper? Bent u ter zake deskundig? If you wagi broko, you netjar, you wagi go een schoenmaker toch? Je go een kapper. I verstaan pende. En if we bijsan uno bijsan tak internet. U bijsan ami. Want als je hebt check konte de money on par. Maar zij deden dan bij je op internet. Look no, tap internet wala fake testimonies de mij poti. Me kama sorry pa ma euro pa ma kapper. Daarom mi ak me train des maar dat access maar dat efas ma kapper. Vooral if nasara dan product. Wan man oké ser mi product tap wan site pe de mij ser san uitstrana. Man nooit aan man kom bij mi ser ja. Nou wan broeia san niet op mi man. Ik begrijp me bij mij go. En te pasan na man. Want in een upgrade tap hier grond tapu neem te kwa afkati. Te pasan na man. Na je frantor tu te bij na mi frantor. Want strana luku wan artiest en me kwa poku. Maar om een man knap zijn strategie raman CD. Mile. De mij misbruik je neem. Dat ay me doe sa kanga Marlon. Want chief voorboy pas. Pas ama mo pas strafu. Asama be corrigeer tak amay doe sa tadu bay amay doe sa. Tef kaba de man chama tap safe city camera. Isap di de man be plunder de winkri. De mij chama ilongo nga wan TV. Kami no kan tak so man. Die man liegt. De man op middel voor bestaan. De man is suku een hustle. De man is suku een optie. Une is suku hustle. Une is suku optie. En if me tegen je bijvoorbeeld, waar is mijn telefoon waar ik presentatie heb gehouden in Nederland? Volgens mij is zo riekbaar. No. Me sorry zo meteen, per me hoor een presentatie in Nederland, in Amsterdam. Per me hoor in die Witman, me hoor een presentatie in Nederland. Me sorry. Mensen moeten niet geen dingen komen vertellen. Onwaarheden komen verklaren. Terwijl aan dit zo. Je begrijpt? Even voor mensen, die dame komt bij. Ja, even alsjeblieft. Ja. Tewa tegen bijvoorbeeld, dat ama Edouan Sani, moet die man met aanschouwelijk materiaal komen. Look ja. Dit op mijn TikTok malen Rozenblad. Look ja. Amsterdam. Ik kom met bewijs. Pas niet door Robaka, mi beda Amsterdam. Mi beda Amsterdam, mi beda Utrecht, mi beda Rotterdam, mi beda België, mi beda Duitsland. Alla de sante mi bataki, eis mi, tak mi sorry. We gaan geen verhalen komen vertellen uit de lucht om indruk te maken op mensen. Laten mensen een beetje kritisch zijn. Look at naar België, Jamigua Churchy. Jera belle naki. Ide premide. Toch? En mo sorry de presentatie toe. Mi is sorry pe mi jepisma toe. Isabi toch? Dus aladesan dat ik draai een kapperszaak. Ik heb een gevestigde orde. Ja toch? Chisma politie. Jullie hebben een haar- en hoofdhuidprobleem. Oh, ik kom zo bij jullie. Ja. Aha. Te op een gevestigde orde. Ja. Mi op een zaak. Mi sorry, a papier zo net. Ja. Ja. Mi sorry, zo net. Moro de, hè? Ja. Moro de. Mi kan sorry, Eurokrantija pe dermatologische dienst actie. Mi luko Eurokrantija. I just want for je plastificeren, maar Europe dermatoloog actie mi. Je verstaan? Ja. Wanneer je praat moet je gefundeerd toch? Je kan gewoon ongefundeerd aan een wallo Indianen vertellingen. Sorry, ik ben dat Indiaan. Is er gezegde? Is er Ja, ze gezegde. Die Sabi, dus mensen moeten kritisch worden. Word kritisch op je hardos, word kritisch op je uiterlijk. Niemand moet zich komen uitgeven voor iets dat ze niet zijn. Ja. Dat is eigenlijk die rode draad.
Schoenmaker hou je bij je leest. Ja, maar misschien de behandeling, misschien sma futu blaka, sma futu nanga soro, en misschien de rest ding. Maar zei je naar bonoman? Nee. Ano mi Dresden na gado Dresden. Ik ben natuurlijk gelezen. Bina Uroko ma papa. Ano bina gado Dresden. Oké. Ja? Oké. Dus laat het even duidelijk zijn. Ja. Toch? Bonumang is misschien te ver gezocht. Mi wang horama besteden. Ik ben natuurlijk gelezen. Ik ben een christen. En ik was maar gewoon een fukanayo. Dat je pote onder Bigi le van oma leren. Toch natuurlijk oma Jude kon niet kan gebruiken. En kan de op praktijk dat je oma lek Marlon het trekken terug Marlon no one is Sabi. Toch? Het gaat niet daarom, want Mika sorry honderden voor. Zo net mi bel oma uit België en ik zie. En mi sorry van mijn foto bij uit België en af contact. Toch? De ma oefenen man. De ma oefenen man. Kota kasangratari de ma wisama. Ja. En if weet ik eigenlijk wat hobby voor wisisma voor het dusma hogri. Dat im Sabi Taki yotisi pai man karma ograbi. Want na jana grond tapu we pai alasari. En ik vraag mezelf af. Zeiden me weet ik eigenlijk wat hobby voor wistrawang. Zeiden me ki uno abi vrede nanga afruit gaan voor een trouwang. Want if was ma Europa tranga wins as ma Europa tranga wins as ma edu hoor je bezig na je gebouw. No haast je over trama baka voor bereik je doel. 5 jaar if je wist was ma. Ishata ma foto. Want des ma ook op TikTok dat Marlon nekar itak amalat etak no ano bono. Ik ben geen bono ma. Ik ben natuurgenezer. Sabi? Lukos mamachtak sa dewa wani. Trawa ekari ala soort beginnen deji. Mi etaki, ik ben gewoon eenvoudig, we horen maar eenvoudig. Dan if mi ma jepi, if nou een san na jimi, dan we jepi. If mi nou ma jepi, dan moet je weer verder zoeken. Isabi, maar alasani etu onder abgorodu voor masaragado. Dus, je tegen me, dat mij wisi, maar voor doa oroko, schrijf je lekker natuurgeneesheerlijk van die formulering. En op een spirituele aspect in. Maar dat met tegen dat mi is je misschrijf je lekker wat recommand. Oké. Dus je misschrijf je lekker wat recommand voor Almighty. Ja. En dan je abiri is in de ina creator. Sorry, dat ben je. In de ina creator, bina recommand. Ja. Is dat fijn. Ja. Ja, toch en met doa mauroko. Dus je tegen me taki, if je hoe kan doa oroko in kring. Ja, toch en mine tekele kwa oroko, maar voor man doa oroko in de ina kring. Ja. I atim kring, i anum kring, i edem kring. Oké. Maar mina libismo want solistes ma weer mi ede dan me wan soort de even tak. Isabi toch je want doa sani toch. Ja. Isabi want wa libismo. Ja toch je want doa sani wa ma lek fa ma weer mi ede. Je want doa sani nga man toch. Isap fa toch maar dan o mataki tak no dot you anu liba manji gado lib denji gado. Mek gado ordil abradel. Lib denji karma en mi ebrip in karma tak. Sayudu bedrijf commit you. Daarom bepaalde sani lek van mi tegi libenji gado jenting. Walis oma betegi mi walis itaki uyong wang umuse ap pasensi mi tak mina pasensi. Me want atak ne de by pasensi. Im ap pasensi mi boy bekar mi matcha. Im ap pasensi. And if i ap pasensi yoshimira bere. Itak boy sa vrouw die zei lex ma jayo. Want je hebt chimbo, je toch de heb ik luku tak basas ma bedoel. Maar dat in man begrijpen telek iko haar watra. Toch de man volgen en bepaalde sani lek natuurgenezer in het doen so net i actie mi wan soort sani pe mi etegi taki. E mi doe de san dat i omo draai in grebi. Zeg actie bata.
Ja, we hebben actie te voeren, Taki, oma, o ite kiden, yuna bonoma, if yuna no bonoma, ite mi tak no, you ano bonoma, yuna natuurgeizer. En mijn actie ook te Taki, if in a vastvaje doa woroko, if na een spirituele kracht i abi, want if i wis wansma, dan was man san op kennis voor a spirituele wan. A wisi. En dan gewoon san na de mekaring a negatieve energie. A negatief na le kroito. Ja. Ja, en if you go er is, dat im op een bepaalde ibakam tranga fukando auroko. En daarom im abgado solanga i abgado ibaka tranga to. Ja. Ja. Ja toch asan na wa roeping to. Asan na ano opoye opo wa mante to daya begin doing. Wan sanip sanangas mafmi sande crossbay pedes madede. Di verstaan. Pe en kan de bakadati da a roeping e contact eno je abif potauro ko datu. Di verstaan. Maar ik kies een boskopu tak i mus doa dati. Moro lek boskopu srefi. Na ome fax. Ome fax me kisi. Ikakare boskopu ba kare na ome fax je kisi pe. Yeshi bepaalde sani je mek me in alibi. Pete ishe eerste lezen in mek wan san me eerste lezen. Want me give een voorbeeld. If een Engelbewaarder knap ineens nee visie. Say you do your body toch? Yo bruya. Yo bruya toch yo praset. Tak boy sana sanja boy kan de long. Ja. Ide pem de man ni tak alasan wan. Ja. Schreef in a business toch uno kare business wan. Ano one business schreef in a branche disi. I abispa ide man sang. Isap tak bene familie sma effetti om winki. Ja. Sma effetti om a power in a familie. Ja. Maar in a fit thing, want if asan na wan bere winti bijvoorbeeld. Toch? Asan na wan san fa bere. Asan na fuala. Ja. Maar kan de een manifesteren tak was ma ede. Ja. Omdat asma dat de in a kring. Mi tegi wan nek fu mi tu, mo takenti de in yusani. Tak Jungs Bigi je pisma. En ik wil go bij een sanje dat mi kies a boskopu, mi kies een fax dat mi bij dis di. Ja, nicht. Ja, nee. Mi met dat ons doen jang bij een jeng. Die weer een jeng a begin kri. Die no kri session. You must begin do dat die so in doan mine do dat. Dus ik geef eigenlijk nou een voorbeeld, een trasma, if a beheer tak na een nek moest doen asani. Ja. Da aujaru su tap in nek. No, kwit. Uno mag. Ja. Mi go bij a Sanji Marlon. Me kareneng. Ja. Mi go bij een jeng en mi weer een jeng. Mi dat in bige sectori. En if you no begin sectori, het is een roeping en soms, je ne kies a boskopu direct. Je kies was masan de in akri fugieng. I verstand dat in Poturoko. Zeg de mim Jarusu. Kijk nou, het gaat niet erom wie u heeft geholpen. U moet geholpen worden. En if you know what I'm doing, dat is aan ego in wat traberen van hertra familie, dat is maar dat ik doe. I verstand. Ja. Oké, het is een hoogtepunt in Auroko. In 40 jaar is je door Auroko die is een hoogtepunt. Ja, ik actie naar dieptepunt, een hoogtepunt. Altijd een hoogtepunt naar te abrase. In berekenen allerlei ik je was maar een hoogtepunt. Ja. Ik wil een uitdaging uit. Lespeki die dat rijden. Lespeki. Ja. Total respect. En daarom in Oshi. Mek des mat karmi fade wani. Maar mi ano dat ra. Terwijl ik dat bush dokter ala so sande. Taki ma mek del taki. Lespeki die de man. Maar. If de man oma je was maar. Ja, op zo'n dat er reflecteert is, maar dat vrouwtje gaat verder zoeken. Ja. Want we zijn al uitgekeken op u. U bent uitbehandeld in Nederland. U bent uitbehandeld, we hebben u al alles gegeven. En het werkt Gaat niet. ergens anders proberen. Gaat u naar uw land, Waikondre. Of zoekt u iemand die kennis draagt van de natuurgenezing. En ik
mag met trots zeggen dat ik de kennis heb. Ik ben de kunstbezitter om medicijnen te maken. Let voor een apotheker de. Ja. Toch? Kijk, Tapakappers Academie kies ware kennis en dat naar de kennis der producten. In Sabi, in Sabi voor de zijn. Ja. Want meestal tegen ons maar afwassen dat is zoeken onder one nummer more. No more. Ja. Maar er zijn duizenden producten. Ja. Ook producten in Nederland, België, Europa en Amerika. Die mensen helpen. Maar ik geef een voorbeeld even om terugkrabbelen. Ja. Dat is maar weer eens vadom. Ja, want pres noemen de, want zeggen nee, de economie in weer eens vadom, ik niet bepaal. Ja. Sang mi moest gebruik voor je pio. Mek niet bepaal. Ik ben ter zake deskundig. Als je hoofd chemisch beschadigd is, toch? Ja. Mi mek een chemical remover. Voor broko een chemische reactie. Fosbico Nanga trapproducten. En dat zijn diri, we praten over dollars. If je mek een chemical remover, omdat ik go naar een Chinese, ama vernietig je of ik go naar een kapster. Want aan alle kapster is ter zake deskundig. Ik go naar een kapper, ama vernietig je economie. En je doet snel. Je vernietig, dan if na snel dat ik kan herstellen. Maar if ik dan wat jaren aan zijn 2 jaar, dat is een emoro moeilijk gimi. Voor kon tot een jeppie en tot een gewenste resultaat. Ja. Je moet snel ingrijpen, dan moet je deze jaar. Als deze bezeer chowmen eerst. Als chowmen ama bezeer als aan de bego en is ama op een kapsala na ma je brondes ma ede. En dat echte de mij brondes ma ede. Teekba, je is misa mooi. Maar je ede bron. Maar ik kan op een kapsalon en fino al die Kennis. kennis. Maar ik denk op een voorgenomen. One order. Suriname gaat ten onder aan one order. Chaos en one order. En dan krijg je one prestaties. Je moet ter zake deskundig zijn. Ja. En in om abi papiera wang, in abi werkervaring. Neem ik me op Kappers Academie, maar ook bijna 12 kapsalon. Doe ervaring op. Fos mi contact mi op mi eigen pressie. 40 jaar lange ervaring mi aan. Maar als deze ik kom, mi lek stranama mi samango op een kapsalon naar China. Aka ham demo sen kom bagaf mi. Dus if je taki, if usma mi wan rond a piece af dan mo tapa a natuurgenezing tapu. Ja. If mi vindt masang if na natuurgenezing de ontevreden. Ja. Dan moet ik wan san tide. If asan for you, na wan kunu. Wan kunu. Voorouders fi waka sukusani. Inaf ko suku je pa mi. Mine bay de feti dat jere mwa. Want go je pis mana bay je bay feti. Maar voor jou Sabi. Mo sabi mo fire. Oké. Mo sabi. Na lek fa in omen bruya gado harmi puro. De Bigi smaf mi harmi puro. Mo sabi. Wa cherchi kan de cherchi kan je pi mami. Suku wan boom voorganger. Den kan de man kan broken. Nanga gebed de man broken. Ja. En nu zoeken we voorgangers aan de politiek. Zoeken we voorgangers aan de politiek, mi man. Ide pemde. Ja. Wama sane actie euro aan dala. Isabi to dan. Kan die kan vinden je pidrape. Isabi to. Ja. Want zomaar tegen de man SRD de man. Hij wana SRD de man. Hij wana dala nga euro. Dus dat me probeer voelen je uit. Het kan best de beste part struikelt wel eens. Ja. Ja, maar jape met draai op over mijn kappersvaksrevi. Unetak over natuurkunde. Mijn kappersvaksrevi. Never nooit. En if me go in de fout of me make one fout, dan heb ik genoeg kennis en kunde en ervaring om dat probleem die ik bijvoorbeeld heb gemaakt, onbewust te herstellen.
Dat na mi. En dat nou een kapper. Ik me gebruik wasan of me doe wasan en me zit dat, hey, aan mij go verkeerd of hey, probleem deja. Dan me e behandeling gratis stel ik aan mijn genees. Daarom me e tegen you. Go bij san na wan kapper. No go bij san na wan bakru say knap tapa uku wan tapu kuyorka. De mana hustle man. Daarom mi tegi in het begin tak na beginning e kier dagu tramay bartak de rokado. De lei pasat mo pas strafu. De lei fufurma oplichter. Mi etegi you. Parbo to go luku pedetan. Dus daarom mi tegi dat haast je niet om het te maken over andermans ruggen. Vooral mi bakanicho gradfado. Jo volg. Oké. Ujere den ik pick it up de actie. En dan hoe op chins go over in ala de Libi zou we make me in Sarana ja zo. En ook toe hoe volg je een pisikba in Saranang. Eigenlijk mine aan Bigi met Bigi edema we zijn trots op meneer Marlon Rozenblad. Omdat hij aan dingen Taki en I don't know. Dank je wel. Ja, I don't know. En ondanks alles, ik hoor aan Marlon Rozenblad hey. Mi no make festival. Ja, dus Mi no make me for all that festival. ja, hoe trots Me do dat my best. Ja. I'm not perfect. Me apit chinsani to sang over sang mi no de tevreden toe. Ja. Ina ala de libi. Me ap mi sang toe geloof me. Want Iedereen. ik val ook onder de noemer mens. Ja. Me alibi sama. Ja. Je verstaan. Dus mi kan make one fout toe. Maar if me do asani, want doen voers maar, look op, kom tegen je wasani, kom op door je wasanji in a natuurgeneesing. Ja. Nooit ete wasama ko suku je pijada de tegen me taki. Na den duans maar dat san draai nak ding. Altijd na smadu ding. Nooit de no duans maar. Altijd te de komitak bij je san die vrede. En dat te mi piki de mi te ire tak yutok. As an say do you know de. Ufani go ufano asma go ufano amanda san draai naki. Nee ko suku je pija. Say de me ki doen. Kan asma tak e me kom go bij wan sof of so. Po ai gwa ne komoro. Laten we ophouden. Gun om gegund te worden. Leef en laat leven. Heb vrede. Nanga wantrama succes. Heb vrede nanga ma succes. If a man ba wan manungu ino bo wane to. If a bede wan manungu ma ibo wane. Ino bo wane to. If a man ba was the biggest man of bekar de sananding. If a bekar was seika. Ino bo wane to. If God bless a man. A man den you beauty and God bless a man. Dat want tak God den na beauty. Wacht you blessing. Tang ina kring. En met moeite bed en werk. Nos don op je maar voor die lucht of knap tapa ook denk dat ook kon vanzelf. In met moeite voor sali. In go pota siri. Je moet je inzetten. Je moet je inspannen. Look hoe, mis opzij. Kom hier picture zo. Ja zo in foto. Minder foto, hard minder foto. Mina was de enige Afro-Stranaman sa bij een panty. Uno trots yo. Ja, natuurlijk. En dan voor de tak una toeletter. Net in jere van de tak je want we bij kukuru van de. Die Koti papa se bi mu voor verkiezen. Wat mi smeren toch? Hoor. En dan ben smer boom. Hoor hem daar. Idepem de. Ja, mi en dan de if mi shitak je affront toe. Mi blaka brada. Sa ook toen ele speki mi. Wan lukuno. Kom hier. In op de krant knip soldaat. Ome mamiler Koti weer Santa Boma. Sport en jeugdzaken. Onderwijs.
Mi train man in Santa Boma en mi kwai. Mi sluipen, een foto toestel, we gaan foto in Santa Boma, maar de foto. Mi ap, sorry de. Mi net taksan uit de lucht gegrepen. Ik zal de waarheid vertellen, al komt het in mijn nadeel. Zal ik het vertellen, als een quick. True. True. Je hebt hem de. Huh? Verleden want je actie met je of aka maar de Rozenblad ko se to asan no. Huh? Fawa kayo mi fitai. Kita kami takanga vrouw voor jou. Huh? Ja, toch wat in kon voor sollicitatiegesprek. Ja. Huh? En afrom die toestemming. Afrom die toestemming toch in kanga CV vrouw. In kanga CV toch in kanga die diploma fee. Ja. In kanga werkslip €1 ko isabi toch. Dan met ik envelop dan met lang en ja vrouw dan met ik vrouw dat lukt nog vrouwtje. Was maar solliciteer je hè. Ja. As maar een fibro cabrede. Feestje. Toch? Dan vrouw je Taki luku. Oh luku de papiera fi de papiera En na. ook even vipsa. De papiera na origineel papiera wat dat de nep papiera tu isabi toch. Luku alasan fi. Wees je moeder, wees je vader. Isabi want fos ube update toch. Ja. Te you go solliciteer. Te ka oma bije tak abere dis ap kunu. Ja. Inom trona boy dis boy moordenaar de na familie wisman de na bere Ja, ja. maar laatst nog hoe we takatori die si Taki. En hoe je tak de relatie dat met Tamoro lang. Zeker toch want if wisman de na bere toch. You know kwa. If moordenaar de san dat ina kans. Oma bo seki after wisman ja. Isabi toch ina bere dis ina wisma, wees je moeder, wees je vader. Dus dat weet ik dat if je want kon solliciteer, broer no de. Isabi toch, je mag me het hof maken de man Taki. Vooral naar Nederland, want de chinta je met dat meneer, ik zie je alleen lopen. Isabi van de Taki toch, niet van massa, nee lukt. Isabi toch. Dus ik dat. Max mi tak me op vrienden, want als je me wat aan mij hoort, mi beta de haar wat op is te mij hoort. Mi de neem je naar vrienden. Dat hij mi tak maar dan kunnen we gaan uit eten. Mi tak wacht, mi tak ik heb een vrouw. Ik heb geen vrienden, ik heb een vrouw. Isabi, als me tak wat jammer, isabi dat ik toch als we dat kunnen we vrienden zijn met dat nee liever niet, want die zegt dat je zo oefen met toch. Die zegt vast aan ego toch. Oh, je vier toch. Die overmeester me is abi toch. Mi boenzo. Ik ben niet volmaakt. Maar mi boenzo. Mi apwa rustig liefie. Oké. Oh, abalap zo. Want even komt veel aan. Bovenvoerman. Ja. If je aksama tak, heb je vriendin. Je tak je vriendin. Wamanja. Yo Taki. Natuurlijk. Yo Taki, mama bre. Yo Taki. Ja. Omdat de vrouw die naar weer wil kopen vrouw de Lukawa. Maar ik kan tak even tak de chiri tigo also. Maar hij blauw. Maar juist, even tegen vrouw, juist dat vrouw, mi vind je hè. Even tegen vrouw de waarheid, tak mi apon vrouw. Ja. Dat vrouw tegen je tak, ana vrouw mi wan na you mi wan. Ja. Ja, het is dus goed door. Ja. Maar het is mooi mi vrouw. Zeker mooi tegen. En plus, Omdat te broeiapsa. ja. Te broeiapsa. Na a vrouw samen te Bigi pai mananga mi bouw op nanga mi. Ja. Na abifiet mi hoor mi bakaji. Natuurlijk, na hoor je bakken. Ja toch want broeia tek mit ba. Ja. Feesi mis donja. I aksi mi dieptepunt mi no tak ala era mi shwara afu ya. Ja. Maar if you want mi taki da mo taki luko mi be a pai man ja fa go. Di be ding na pai man ja mi man. Sma do anga mi ya. Mi be de mindri fu a pai man ya mi man. En a pai man fu ja. Mi sorry a papira sone. Ja. Toch? A pai man fu ja. A pai man fu ja. Ka papira ja. Malasta bank afschrift. Daarom inom ko taka nga ma somar may play sa kamanda na may tamba kawawa so dot garden por plan ako so drato.
No, tayo no sa kama do sa kanga Dubai. Kaya tayo mo broko por dagu precious rin. Bede na pa yung boy mi ma. Tough. Ay, Maipse. ay mipsa. Daterwel mi de ina pa yung to. Da de lose me. Where mi de. Ay. Butof to rite to mi. Bede na pa yung fakabo de set mi na betranga. Ay. Afrodisor mi baka Jimmy. Ay, butof. Tof to rite mi. Alalasan na media mi ma. Semasami yepi. Semasami sorgu bung nyandri mas dat for me. Semasam sen go a Holland o me lesi. Trawa mi sen go studeer. Pa ide studie jide. Ay. Magado Bigi. Big mo pa itapay man. Seker wita. Akabaw af mi. Sumawan kang ko fasen. Dokar wismaning mana karma. Sumawani. Wanda meestal de falabon jite da libite iba yung bigisan. Da te dede me klope afte sin dede na gado karmiere. Mine dede tap te fusma. De mata God sa wika say niet onze wika. God sa tijd is niet onze tijd ook. Dus uno sa oten gado o karmi mate sin gwen na gado karmi. One of them profuruf ko suku ande. Misap sa mi mitie. Na echte drukking. IDPMD. Yeah. Buntof story mimiti. Pedes mata denki. Minobog badang apa imam. En apa imam fujabe de 400.000 euro. Nanga 12% rente. Which is overrekenen toch? 400.000 euro aan 12% rente. 13 jaar apay. Dat want ik bijna 1 miljoen euro. We zitten op 1 miljoen euro hier. Zwart en over de straat. De papieren dit. Ja, man, lokale locatie. Voor barki dus euro mi go in apayman. Dan tak met win apayman na gado. Me pot alasan in gado presi. Sumawan kan konfasen. Sumawan kan proberi. Wie soort kantoor man de kan proberen? Want mi gramma leer mi dubung. Maar mi gramma sor mi tutak. Ta no today. Na disa nga disi anga disi into. Sumawan soort of de kan proberen. Wie soort wan? Wie is na ina beres refi? Wie is na suma say chamines refi? De kan proberen. Want te ide in Bigi paima ina grond tapu disi. Mek is mat jere tide. De man tak say vele wegen die naar Rome leidt. Maar te ide tapa passie. Na om een bonde falaji. Maar we hebben ook dwarsliggers lopen. A trein op dwarsliggers van de Oedo voor zet in passie door. Dat de falabonji. Pref de horbakaji. Dwars door alles. Horbakaji man. Want dan maak ik een Bigi stap lek blakaman. Lek blakaman. Want mi te gitat mi blakamoroy. Kaline siya. Ang blakamoroy. Mi grandma be blakamoroy. Imek wan paimang, wan nilok mek paimang. Horbaka jini. Stami day. Mek mo po ita paimang. Daar heb je, oké, dat mevrouw. Daar heb je recht van praten. Maar daarom mi te gitat. Ik wou vrouwen mi. Mi actie toestemmen van vrouw. Omdat hij, if hij affront to apis dat hij. Dat gado srefo takita boy. Isap gado ne koti sneka mindri to. Gado ne koti sneka mindri to. Ja. Kota ka true. Tackle take me. Ano alasan fu takin media. En bank. Bank ne hori kene. Kiri ka bank hori. No. Bank hori kene tak de tackle. Man na bisa ngasan dat. Bank na bisa ngasan dati. Maar ayer tackle me over meester ba. En drape in soort tak itranga. En mi saptak gado kenapa ngami. Hoor mi bakaji. Oké. En als ik het kan, kunnen anderen het ook. Ja. Dus kokoji des ma a power.
if je jongen met paiman, Ja. voor teken oru, je nog de last fusma, Ja. je nog tanta pusma. Ja. Je hebt hem dit toch? Ja. Wanneer je jong, aan het op 60 jaar je met paiman, Ja, dan dat moet je op papa, je bang schrijft nog die amon. Ja toch. Ja, En daarom moet ik code in een kring. ja. No een druppel rommelmoney no dit jaar. We hebben het via de bank genomen en we hebben hard gewerkt. Pardon. Tweede tackle is dat tegen die bank dat COVID ben de no man pai. Is dat tegen